wat extra water. Ik zie heel actieve jongeren. Wat doen ze allemaal? Hoe worden ze geïnspireerd? Ze zoeken inspiratie. Ze zoeken inspiratie door bijvoorbeeld een uitstap naar de Verbeke Foundation. Ze zoeken inspiratie met kunst wat de gastdocenten Anne Nobels en Maaike IJzerbaard hebben meegenomen. En ze krijgen steeds andere technieken. Dus per dag worden er technieken meegenomen wat kan dienen als inspiratie. Nou, ga maar doen, hè. Ja, dat denk ik ook wel. En nu veel. En nu veel. Ja. En wat ga je dan mee pakken? Is niet vrij? Nog. Prima. Waarmee de tafel? Spons mee. Echt droog. Ja. Jongens, als je zo'n dun raampje hebt, echt mega droog. Dan moet je je spons een paar keer uitwringen en het dan Toch een beetje wrijven, zie ik bij Lianne. Dat mag bij die dunne raampjes. Begin maar van op, af, op. Op, af, op. Ja, goed zo, nog een keer. Op. Ja. Op, af, op. Heel goed, je hebt ook heel makkelijk, kan eigenlijk gemakkelijk leren. Nog een keer. Op, af, op. Ja, oké. Nog een keer. Een keer. Dan weer een keer. Ja. Weet je nog? Wacht maar even. Die noten zijn belangrijk. Hè? Ja, maar altijd goed mee. Maar dat is goed. Niet verschieten. Brugje. Ja, nog een keer. Pam, pam, pam. Elke noot. Elke. Ja. Laat niet ontzappen. Ja, een klein beetje nu op de zijkant. Dus niet te veel op met de nagel, maar wel op de zijkant. Ja. Nog een keer hier met de bij. Pim. Ah. Best beter.
even een schaartje pakken anders van de tafel. Zal ik hem daar eens proberen onder te wurmen? Ja, maar die is dat dingetje, dat kan ook al. Ja, nee, maar kijk, we kunnen daar zelfs nog zo à la kapsalon iets moois van maken. Let maar eens op, Jasmine. Wordt helemaal prachtig. Hop. En dan gaan we hem hier nog. Ik hoop dat je hem vanavond nog uit de knoop kunt krijgen. Maar dan moet je mama dan maar even doen. Zo, kijk eens aan. Hopsa, niks meer aan doen. Oké, eerste positie parallel. Rol af. Plié, hou je voeten op de grond en strek. Rol op. Plié, release. Rol op, goed zo, mooi. Zij, pam, pam, zij. Pam, pam, stap voor. Rol op. Armen mee. 1, 2, smokkel iets naar achter. Kijk rechts, links. Rol af. Plié, strek, rol op. Handen op je benen, release, rol op. Gaan, val. En strek die voetjes tussendoor, hè. Naar voren, rol op. Iets naar achter, 2, 3, 4. Kijk, 2, 3, 4. Kijk, 2, 3, 4. Weer val. Naar voren. Rol op. 1, 2, 3, 4. Kijk mee. Let op. Rol af. Plié. Buig je benen en die knieën netjes boven je tenen. Rol op. Plié, release. Rol op. Valzij. Strek je voeten, hè. Mooi lang en spits. Stap voor. Rol op. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Valzij. Pam, pam. Naar voren. Rol op. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vanaf die valzij, jullie zonder mij. Stap, stap. Pam, pam, voor. Rol op. Juist. 1, 2, 3, 4. Snel. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Is het een peterselie? Zo, zeg. Dit is een hele klein. Ja, maar dat is wel heel lief aan je hoofd kleintjes bij elkaar. Oh, die is echt mooi.